De harddisk was vol. Dat zag ik net. Geen data om op te slaan. Ik weet niet eens of het vorige filmpje opgenomen is. Of dat die gewoon beschadigd is en ik hem helemaal niet kan uploaden. Ja, dan heb je helemaal geen reparatie om terug te kijken. Nou, reparatie. Ik ben gewoon volgens mij al 3 uur bezig met niks. En ik heb de pijn overal, maar ik wil hem afmaken. Ah. Hoe laat is het? 2 uur s'nachts. Nou, ik weet niet hoe laat ik gezegd dat het was dat ik begonnen ben. Tel uit je verlies. Mijn verlies. Ons verlies. Kom hier. Oh, oh, oh. Ach. Ah. Ik zie het ook echt niet meer. Ik had mijn standaard tangetje dat ik altijd gebruik nergens vind. Ik heb er altijd een stuk of 10 op voorraad. Ik pak wel even de andere. Zo. Nou. Ik ben er klaar mee. Dit mag drogen. Dan zet ik hem morgen even netjes in elkaar. Ik kan deze weer op. Dit moet echt even een half uurtje liggen weer. Ik denk niet dat ik over een half uur weer zin heb om er nog een keer naar te kijken, eerlijk gezegd. Wat ik dan nu wel even moet doen, anders vergeet ik het misschien.
Dus even het moederbord goed vastzetten. Er moet ook nog lijm op trouwens. Nee. Nee, niet omhoog. Naar beneden. Daar blijven zitten. Wat onzin elke keer. Iedereen denkt hier maar zijn eigen gang te willen gaan. Zeer ongewenst allemaal. Oh ja. Zet het nog. Kom op. Tjoeng. Hoeveel draadjes heb ik nou aan elkaar geplakt? 1, 2, 3 gesoldeerd. 2 teruggelijmd en geplakt. Ja, alles opnieuw op het TSC-bord gezet. Ik weet niet eens meer. Ik ben er klaar mee. Niet helemaal klaar mee, maar goed even. Hoe heet je nou? Dan ben ik je naam kwijt. Udo toch? Nee, Ludo? Nee, dat kan niet. Udo, ja. Is je nou echt Udo? Ja, ik heb wat met jouw naam. Dat weet ik steeds niet. Dat weet ik. Ik vroeg het jou vanmiddag ook al. Ja. Wat dacht jij nou eigenlijk zelf dat het was? Oh joh. Eind van de maand vakantie ondergaat. Ja, we begrepen elkaar niet. Ik dacht dat het een motortje was of zoiets. Het is geen R3 man. Oh, het is wel een R3. Ik word echt debiel. Maar hoe kom je? Oh, dat is de R2 2S. Ik zet alleen de 3 heeft deze camera's. Ik zal er morgen een foto van maken, dan kun je zien hoe het er nou uitziet. Bye bye. Now subscribe and you'll feel better.